Bijvoorbeeld, als ik zeg van, praat ik vaag. Joop, Margje en Mats Wittermans repeteren het familiedrama De Zuipkeet in het Grand Theater in Graens. Het komt erop aan in de laatste weekend van de tarriering. Zeker als je wekenlang maar je eigen familie op paard binnen. Ik gooi het maar meteen op tafel. Ik wil, samen met jullie, De Zuipkeet, nieuw leven inblazen. Heit wil de Zuipkeet weer optuigen. En dat roept alle meesters uit het verliezen wekker. Kening alcohol spelen nogal een grote rol in dit gezin. En het kind dan ik net oors of dit lied de confrontaties tussen Heit, zoon en dochter. Toen ik hier aan begon, dacht ik, jongens, dit wordt mooi, lekker ouwe hoeren dolle. Maar dat voelt een beetje af. Ja. Want het is toch, best met werk gaan en dat gaat net samen. Het wordt dus net cadeau, jong. Ieder huisje heeft zijn kruisje. En daar gaat het natuurlijk, daar gaat de voorstelling over. De voorstelling gaat ook over de onmogelijkheid van familiepatronen. En die hebben wij natuurlijk als echt gezin ook. Maar ook als het gezin wat we spelen. Daar zitten, weet je, die moeten patronen doorbreken in hun gezin, wat niet lukt. Maar zo kampen wij natuurlijk privé ook met patronen die wij ook moeten doorbreken, maar wat ook niet lukt. Ja, Iedereen herkent dat. Zo'n familiedag is al denken sommigen al, oh god, vandaag zondag familiedag. Eén dag. Eén dag, nou ja, kun je nagaan. Ja, en je maakt niet een toneelstuk over een gezin waar alles goed in is. Nee. Dus je maakt niet een stuk over de happy days. In ieder geval, dat wouden wij niet op die manier. Ja, dus je zoekt in dat gebied waar het knalt en waar het niet goed gaat. En waar het verdrietig is en waar de pijn ligt. En dat is gewoon daar niet maak je leuk. Toneel over. Dat is heftig. Omdat je inderdaad met je eigen broer voor je hebt en je eigen vader. En ik roep keihard in het stuk, papa, zie mij, zie mij. Nou ja, dan heb je dus je eigen vader in je handen die je vraagt van, kijk naar me. En dan, het is geen acteurcollega waarbij je dat kan spelen, maar het is echt Joop die je in de ogen kijkt. En dan denk je, dan moet je soms ook wel even van slikken. Dan denk je, ja, we raken hier wel wat aan. En, dat vind ik heel mooi eraan ook, dat je dat gordijn optrekt. En dat je dat taboe doorbreekt van dat in elk gezin zijn drama ligt. Ook al is het heel klein of heel groot. Dit wijntje heb ik opgepikt in Italië. In een wijngaard, paradijselijk. Porco di cane. En dit wijntje smaakt werkelijk goddelijk. Pa, Han drinkt niet meer. Ja, kom op, ik drink niet meer. Dit is geen drinken. Dit is puur genieten. Hij is er net van af. Hey, hallo, ik sta hier hoor. Ik kan ook voor mezelf praten. Ja, maar je bent er pas vanaf als je er goed mee om kunt gaan. Maar als hij nou water wil drinken, ik vind het prima. Han, Ja. als jij nou straks barkeeper bent, dan moet je natuurlijk wel Amstel Light gaan drinken. Of druivensap in een wijnglaasje. Klanten die... klanten houden... Klanten... En even gaan. Ja, precies. Nou, Oké. Nog een keer. maar als je nou straks barkeeper bent, Ja. dan moet je Amstel Light gaan drinken. Of druivensap in een glas. Klanten houden er niet van als de barkeeper niet meedrinkt. Dat maakt argwanend. Ja, hij had soms een spontaniteit, maar ik soms een skamteleer ziet. Daar werd ik wel eens wat jaloers op binnen. Ik denk van... Ik merk toch dat ik, al die jaren, dat is toch bepaalde normen van jezelf had. Van, Safie ging net op het toneel of zo. Dat ook net. Of terwijl ik nog een hemsjoch. Ja, kom op man. En te vol is de shock het wel. Ja, dat vind ik wel leuk. Nu hij wat ouder wordt, vindt hij het moeilijker ook om met teksten om te gaan. En vergeet die dingen. En dan denk je, oh ja, daaraan kan ik wel zien dat hij soms wat meer weerstand heeft met het repeteren. Eigenlijk vindt hij repeteren vreselijk. En denkt hij, nou, laat die voorstellingen nou maar zijn en lekker spelen. Maar ik vind hem heel erg goed. Ik kan nog steeds van hem leren. Dat hier en no moment, wat zij sterk had, dat vind ik dan ook weer mooi. Want daar leren wij, Mats en ik, ook weer van. Dat ze zei, nee, kom op man, hier, nu. Geen trucjes, geen flauwe kultjes, geen leuke timingjes. Hier. Stel, we waren de 3 stratenmakers geweest, dan is het ook maar de vraag of dat het gezond is om dan met z'n 3 een straat te gaan aanleggen.
De dokter die denkt dat ik ADHD heb. De lul. Probeer net zelf al die chemische troep af te komen, gaat zo'n arts weer nieuwe pillen lopen voorschrijven. Trouwens, de dokter denkt dat pa het ook heeft. Gevoelig voor prikkels, neiging tot depressie. Typische. Jij, pa en de zuipkeet. Dat kun je toch niet willen? Met of zonder ADHD? Waar moet ik dan de rekening van betalen? Je bent acteur. De regisseur houdt van je. Je hebt alleen maar geduld nodig totdat je een andere rol krijgt. Dat zei je net zelf. Toch? Dat zei je toch? Of is dat gelul? Het is zo'n puzzel, het stuk. En we zitten echt te knokken met het stuk. En we zijn er nog niet. En we zitten nu 9 dagen voor de première. Dus er is stress en er is spanning en er is druk. Dus we zitten echt een beetje zo. We zijn eigenlijk wat verder uit elkaar. Dus nu hebben we juist zoiets van, oké, even dit. En, maar wat Joop zegt, we zijn eigenlijk wel ook heel hecht. En, kijk, je kan het niet doen als het niet ergens in de basis toch. Anders ga je het gewoon niet aan. En dan ga je het al helemaal niet halen. En nu zitten we wel op een punt dat we ook dat we juist meer afstand van elkaar moeten hebben. Om dat te kunnen. Op het emotionele vlak. Ja, om dat eraan te kunnen, ja. Om dat gewoon weer ook weer bij elkaar te komen. Want je moet ook weer bijladen. Ook van je familie moet je ook bijladen. Sommige mensen die... Kijk, na zo'n familiedag... Sommige mensen die hebben dan gewoon eigenlijk een maand vakantie nodig. Ja. En zo zitten wij... Nou, ik vond hier ook, hoor. Ja, wij zitten gewoon 6 weken... Eigenlijk iedere dag te groeten van... Ja, maar wat is nou eigenlijk niet leuk? Moet dit doen, wat is nou echt doen, kut? Wat is nou echt vervelend? Wat is nou... Waarom werkt het niet? Wat doet nou het meeste pijn? Wat is nou... En dat is... Ja, dat is zwaar. De zuipkeet begint in Friesland. Nou, vreed is er nog een try-out. En sneuren is de première in de Labij in Drachten.